Echt nog wat? Ja, die kan er ook wel in. die Die kan er ook wel in. Nou, doe maar. Ja, uur per stukje en mooi genoeg. We hebben het alweer 3 uur en ik ben blij met elke uur en alles geweest. Maar bovenin. Hier ben ik in 2013 mee begonnen. Maar Hermans winkeltje. Ja. Die gewoon had ik geweldig. En dat heb ik allemaal in pakweg 5 jaar gedaan. En ik doe het met plezier en ik heb inmiddels assistenten die van mij alles in de kaart zet. En dat vind ik geweldig, want zonder die mensen kan ik het niet. Nou, dan ga ik dan wat dienbladen en borden zeggen tussen. In één partij of Ja, die 1 euro dacht ik. En wanneer is de winkel open? De winkel is dag en nacht open. Ja, maar kijk, ik heb die 5. 1 euro per stuk en dan allemaal voor 1,50. Ja, dat is goed. Ja, alle 2,50 wel. En hoe gaat het met de verkoop? Nou, hartstikke goed. Ik kan je dit wel even vertellen. Vorig jaar hadden we een opbrengst van 2155 euro. Wat heb je intussen in totaal al omzet? Nou, ik denk tegen de 8000 euro. En daar heb ik al heel veel voor gekocht. We hebben 2 keer per jaar een feest op afdeling, waarbij ik de familie van de bewoners betrek. Dan gaan we lekker eten, floating, lekker gezelligheid. En als het geld kost, dan betaal ik dat gewoon. Dus van al het geld wat je hier, maar deze winkel van Cindy, dat gaat weer waarom naar de afdeling? Dat gaat weer om naar de afdeling. Niet te duur, dat weet het wel. Een tostiapparaat, nog voor de mensen op zaterdag een tostiedag. Broodrooster, ik heb een oventje gekocht. Maar die hebben ze zelf in Ierland net? Nou ja, ze kunnen beter van mij krijgen. Hoor. Maar hoe komen je aan al Dat dit krijg geld? ik allemaal van mensen. Ik vraag, ik schroom niet om te vragen. Ik bedoel, op kamer 5 kan je alles neerzetten. Dus dit is jouw kamer? Dit is mijn kamer, hier slaap ik alleen maar. En wat je dit is ik allemaal voor de verkoop? Dit is allemaal voor de verkoop. Hè. Hier sla ik alles op. Doet jou nog net ziek, Wien? Wat dien jou? Wat wil jouw werk? Toen was ik onderhoudsmonteur, bij Lankost. Dat is het voetbalelftal van de recycling, waar ik gewerkt heb op afdeling. Ik had ook onregelmatige diensten. Ik werkte 's nachts ook wel eens. Maar ik vond het altijd fijn om het te weten. En ik heb het 36 jaar volgehouden. En toen werd ik afgekeurd. Toen heb ik nog een jaar lang doorgewerkt. Met de rollator aan het werk, met de scooterbil aan het werk. Toen ben ik gevallen en toen dacht ik, Herman, dan moet je ophouden. Want hoe lang weet je jou nou al dat jouw MS hebt? Nou, vanaf 2003 weet ik dat ik het heb. Dus het is 15 jaar. Ja, wat kan ik nu? Ik kan alleen maar praten. Want verder kun je jou niks meer met de handen vatten? Nee, ik heb helemaal niks van mij. Ik voel wel alles. Als je je naald hebt en je steekt in mijn voet, dan voel ik dat wel. Dan zeg ik, auw, maar ik voel het allemaal. Dat kan ik. Maar ik kan er niks van mee. Nou ja, dat is me zo. Maar ik kan ermee weer leven. Dat vind ik wel heel knap. Ja. Soms zijn mijn emoties ook wel van die naad dat ik even moet huilen. Maar ja, het goede gevoel komt altijd terug. Mooi. Nou, zeg het eens. Wat zullen we doen? Nou, doe maar de tweede Zal laag. ik die laven erbij inzetten? Ja, doe het maar. Mag ook wel. Die feesten die we hebben, zomerfeest en een kerstfeest, dan zie ik toch hoe de mensen gezellig bij elkaar zitten. En dan gaat er iets door me heen. En dan mag ik best zeggen van, nee, dat heb ik dan wel mooi geregeld. Ja, dat vind ik mooi.